Welkom bij Brunch en Babbels, aflevering 10. Met vandaag Ellie Albers van de stichting Wild Birds Rehab, die inmiddels de code rood heeft afgegeven voor wat betreft de opvang van flamingo's hier op Bonaire. Echt de code rood. We zijn bij haar langs geweest, daar kom ik later in de aflevering op terug, om te zien wat er nu echt aan de hand is. Johan van Blerk, onze vaste gast, die weer nieuws heeft over flora en fauna. Hij heeft een bijzondere orchidee bij zich die samenleeft met een hele kolonie mieren. Ik heb het nog nooit gezien, echt bijzonder. Dan hebben we ook in deze uitzending Arjan de Wolf, directeur van Stinapa, die ons vertelt wat doet nou eigenlijk Stinapa en wat zou Stinapa wel of niet kunnen doen voor het probleem daar bij die flamingo's. Maar voor nu even kort nieuws. Bonaire heeft sinds kort haar eigen filmhuis Bonaire. Iedere maandagavond om 7 uur starten wij een film, een bijzondere film, wat thuis hoort in het circuit van filmhuizen. Mensen kunnen eerder komen dan 7 uur, want dan staat er buiten, het restaurant is op maandag altijd dicht, dan staat er buiten daar de viskraam van Simalia. En daar hebben wij haringjes, kibbeling, garnalen, lekkere visgerechten. Aansluitend start dan de film. Die film is, dat filmhuis is gelokaliseerd hier op Red Palm Village. Kijk, nu is het overdag, dus het is nu een wit scherm. Maar s'avonds om 7 uur is het een prima kleine filmhuis. Entree is $5, dat is puur om de rechten te kunnen betalen. We doen het allemaal officieel, we hebben een vergunning om het netjes te doen. En het publiek houdt ervan. We zijn even wezen kijken en we hebben gevraagd naar de reacties. Ja, een filmhuis Bonaire begint bij de viskraam van Betulia. En de eerste gasten staan hier al klaar. Je gaat lekker eten? Ja, zeker. Je komt naar de film? Ja. Weet je wat voor film er komt? Geen idee, maar dat zien we zo wel. Lady Macbeth. Ja. Schijnt een hele mooie film te zijn. En jullie zijn samen? Ja, met zijn vriendin. Ho. We zijn erop uitgestuurd om Wacht even. lekker wat vis te gaan halen. Dit begrijp ik niet. We hebben nog een kleine 3 minuten te gaan voordat de film begint. De eerste gasten zitten klaar. Kleine impressie. Leuk dat jullie er zijn. Je komt speciaal voor het filmhuis? Ja, absoluut. Ja. Eerder geweest? Ja, we proberen iedere maandag hier aanwezig te zijn. Ik vind het echt een aanwinst voor Bonaire. En wat is voor jou het verschil tussen filmhuis of bioscoop? Ja, het zijn net even iets andere films en het is iedere week een andere film. Hè? Dus de andere films draaien vaak wat langer. Ja. En dan duurt het veel langer voordat je weer opnieuw naar de film kunt. En hier is het iedere maandag. Dus dat vind ik echt geweldig. En een filmhuisfilm is net altijd even iets anders. Ja. Ja. En het leukste zou zijn als we ook nog een verzoek konden indienen. Wat zeg je? Dat we nog verzoeken konden doen. Graag, heel graag. Nee, nou, natuurlijk. Dan weet ik er nog wel een paar. Hey, wij zijn een hele korte lijn, we hebben geen groot bestuur. Zeg het maar, Marco die regelt alles en dat komt in orde. Ik heb vorige week al een keer een film genoemd, dus ik hoop dat hij een keer komt. En jouw man gaat mee? Zeker, zeker. En die staat er ook achter? Helemaal, want ook in Nederland gingen we regelmatig naar films in filmhuizen. Dus toen het hier begon, toen dachten we nee, daar moeten we naartoe. Het is, wat mijn vrouw al gezegd heeft, het is net een beetje anders. Ja. Nadat je de film gezien hebt, is het toch dat je er een tijd over na blijft denken. Ja. Er is altijd wel iets om over na te denken. En dat is met gewone bioscoopfilms is dat vaak toch net anders. Ja. En misschien valt het een keertje tegen, dat maakt ook niet uit. Voor de prijs gaat het ook niet, hè? Nee, ook dat. Want de entree is $5. $5? Ja, echt geweldig. Weet je wat voor die $5 is? Sorry? Weet je waar die $5 voor is? Ja, volgens mij om de filmrechten te betalen. Puur alleen voor de rechten, ja. Ja, dat heb ik begrepen. Alleen voor de filmrechten en verder er zit geen winstbejag op. Absoluut niet. Nee, ik ben een cultuurfreak. Ja. Dus we willen dit. Ik ga naar de volgende. Dankjewel. En bedankt voor de mogelijkheid. Dank je. Terugtikken. Ik zie de klok nu terugtikken. Je gaat zo beginnen. Ik wil jullie niet storen. Maar toch even de vraag. Jullie zijn bij het filmhuis Bonaire. Ja. Waarom? Eerste keer. Ik vind het een leuk initiatief en heel benieuwd. En je kan niet zo vaak op een mooi scherm een film in de buitenlucht bekijken. Dus doen we graag.
En wat is nou het verschil tussen filmhuis of bioscoop? Meestal wat apartere films die niet altijd in de bioscoop te zien zijn, kan je in een filmhuis zien en dat is heel leuk. Ja, wat ik vaak van mensen hoor, het kan tegenvallen, maar ongelooflijk intensief mooi zijn. Ja, dus dat is de gok die je hebt. Maar ja, je zit hier in de buitenlucht, geniet met een drankje, zit eerste klas vlak voor het scherm, dus kan niet beter. Je bent niet alleen gekomen. Is jouw mening anders? Nee, ik vind het een super initiatief. Hè. We hebben eerder meerdere locaties gehad voor de film en nu hebben we alleen nog de bioscoop. Toen zag ik jullie post voorbij komen. Ik denk, nou, dit is leuk. Dit ga ik proberen. Ik ga kijken. En ik ken de locatie, dus super. Die kende je al? Ja, de locatie kende ik wel. Die zijn gek hier, hè? Dit is een prachtige locatie. Ze doen iedere keer wat anders. Ik vind jullie initiatief heel leuk. Top. Nou, dan heb ik er nog één. Die echt nu precies van de ophouden. Nog 56 seconden te gaan. Dan gaan we beginnen. U bent er ook. Ja, ik ben er ook, tweede keer. En ik vind het een verrijking. Vanavond is Lady Macbeth. Ja, ik heb vorige week het voorstukje van gezien en werd getriggerd en zei, dan ga ik vanavond weer. Dus dat werkt. Je hebt een voorstuk, een teaser gezien. Ja, en dat werkt om weer terug te komen. Ja. Okay. Dus wat is jouw aanbeveling voor andere mensen? Nou, zeker komen, maar niet te druk denk ik, want dan wordt het misschien hier te vol. Nou, dat zal echt niet gebeuren. Ik denk 20, 30 man vind ik ook genoeg. Ja. Maar dat gaat wel goed komen. Fijn dat je er bent. Voor mij gaan jullie zo beginnen. Dat denk ik ook. Hey, we gaan beginnen met de film. Veel plezier. Niet voor thuis, maar wel voor hier. Goed om te horen dat de mensen het waarderen. Filmhuis Bonaire bestaat en gaat haar eigen leven leiden. En ziet er leuk en gezellig en leerzaam uit. Maar we gaan nu eerst naar Cor-Jan Hoogheide met zijn eerste gerecht. Ja, maandag hebben we dan een filmhuis, maar donderdag doen we onze do-it-yourself barbecue. De gasten van buitenaf op het park zorgen voor hun eigen vis of vlees of groentegerechtjes. En wij zorgen voor de salades, brood, frietjes en sausjes. Dus ik wil een koolsla maken, dat staat allemaal lekker klaar. En dan kunnen de gasten het pakken. Dus ik doe van tevoren even lekkere koolsla maken. Zo makkelijk, je kunt het van tevoren maken. Vooral alleen maar lekkerder, want alle smaken trekken op elkaar in. Dus we hebben een mooie witte kool. Een mooi dunne reepje snijden. En doe het dan een beetje à la Red Palm. Dus doe er allemaal rode kleurtjes in. Een rode ui. Een beetje grof laten. Dat je goed kunt zien wat er allemaal in zit. Dat is leuk. Ik heb gedroogde tomaat. Gedroogde cranberries. Ja, ik heb nu toevallig gele rozijntjes, maar je kan ook een blauwe rozijnen pakken. En dan gaan we lekker aanmaken met mayonaise. Een beetje fris, een beetje yoghurt. En koolsla houdt een beetje een zuurtje hebben, dus doe er lekker azijn bij. Ook wel een zoetje, dus een beetje gembersiroop. En peper en zout natuurlijk. Nou, voor de kleur nog een beetje groen van bieslook. Ook een beetje grof gesneden. En zelf doe ik ook nog een beetje grove mosterd door. Nou, lekker hutselen. Nou, voor mij mag er nog een beetje rood bij. Mooi rood is niet lelijk, hè? Oké, dan kan er lekker intrekken. Dan gaan we straks nog even proeven. Oké. Nou, lekker sausje ga ik erbij maken. Ook weer mayonaise. Dat is toch een uitvinding, hè, mayonaise. Dan doen we dan curry door.
chilisaus. Ik heb een rood uitje en een wit uitje. Peterselie. En voor het fris en het zuurtje, augurk. Dat is lekker voor op de hamburger. En wat ook lekker is, een beetje currypoeder erdoor. Nou, dit kan ook even lekker inwerken. Dus ik kan gewoon een dag van tevoren maken. Het wordt alleen maar lekkerder. Oké. En dan gaan we zo verder met het maken van hamburgers. En aan tafel natuurlijk weer, gelukkig, hij is er, Johan van Lerk. Die weer in zijn eigen tuin, waar we de volgende keer echt naartoe gaan. Want ik word nieuwsgierig wat je daar allemaal hebt. Weer iets heel bizars heb je meegenomen. Vertel erover. Nou ja, vandaag heb ik iets, ik vind het een hele bijzondere combinatie. We proberen altijd een plant en een diertje te hebben. Nou, dit is een plant die samenleeft met een diertje. Die heeft een symbiose, heet dat, met elkaar. Het is een orchidee. En we hebben deze orchideeën op Bonaire, maar niet precies deze soort. De soort die we op Bonaire hebben, die ziet er hetzelfde uit qua blad en qua stengels, maar die heeft paarse bloemen. En die heet Banana di Mondi. En als je kijkt naar de plant, dan snap je wel een beetje waarom. Het heeft echt een beetje een bananenvorm. En ja, dat is echt een geweldige plant, want hij kan tegen ons klimaat. Een heleboel mensen die denken van ja, Bonaire is zo droog, orchideeën zijn heel moeilijk op Bonaire. Maar er zijn orchideeën die gewoon heel goed tegen de hitte en tegen droogte kunnen. En die ook in het wild groeien? Ja, nou, niet specifiek deze soort met deze bloemen, maar wel degene met de paarse bloemen. Ja. Die groeit hier in het wild. Ja, ja. Het is altijd een moeilijke naam. Vroeger heette die Scomburgia. Dat is makkelijk, vind jij? Dat vind ik, ja, nou die kende ik, maar de wijze heren die hebben de naam veranderd. En het is nou Myrmesophila. En waarom doen ze dat? Nou, eigenlijk is het wel heel passend, want een myrmesofiel is een organisme wat samenleeft met mieren. Nou ja, dat is voor deze orchidee heel erg passend, want deze leeft dus samen met een kolonie met mieren. En is het een bepaald soort mieren? Ja, het zijn bepaalde soorten mieren die samenleven met deze orchidee. Ik heb een knolletje meegenomen, een doorsnede. Die hoort bij die plant ook? Die hoort bij die plant. Ja? Dit is trouwens wel een knolletje van de originele die we hier op Bonaire hebben. Dus die zijn ietsje dikker. Ja. Maar er zit dus ze zijn hol. En wat heel bijzonder is dat ze een klein gaatje hebben aan de basis van de stam. En dat is de ingang voor de mieren. En dat is een natuurlijk gaatje? Dat is een natuurlijk gaatje. Zo groeit hij gewoon. Dus hij wil gewoon dat die mieren daar binnen gaan wonen. En dit heb jij opengesneden om te kunnen laten zien? Dat heb ik opengesneden om te laten zien hoe mooi hol die is. Ja, en dat het dus echt gewoon een perfecte woonruimte is voor de mieren. Wat dus ook heel mooi is. De orchidee die heeft die mieren ook nodig. Het is echt een symbiose. Het is niet alleen dat ze gebruik maken van elkaar. Die mieren die hebben natuurlijk beschermde woonruimte. Ja. En de orchidee die groeit in een klimaat wat heel droog is, waar heel weinig voeding is. En op deze manier, met die mieren, krijgt hij zijn voeding. Want die mieren die slepen beestjes mee, prooitjes, plantaardig materiaal. Dat nemen ze mee in een nest. En daar haalt de orchidee weer zijn voeding uit. Dus als die mieren er niet zouden zijn, dan groeit de orchidee ook niet goed. Dan krijgt hij te weinig voeding. Dus het is echt een hele mooie En hoeveel mieren zijn daar dan gehuisvest, zeg maar? Nou, als het begint met een paar stekken. Ik kan wel eens een keer een stek voor je meenemen. Dan planten we die hier ergens in een boom waar dus geen terras boven staat. Want dat is een fout die een heleboel mensen maken. Ze planten hem in een boom en ze beseffen niet dat ze samenleven met mieren. Okay. En op een gegeven moment laten die mieren zich vallen en er zitten heel veel mieren in. En dat wil je niet bij een terras. Ja. Dus je moet hem op een plek zetten waar de mieren ook mogen wonen. Dus, zijn steekmieren? Het zijn steekmieren. Ja, precies. Ja, precies. Maar op een mooie palmstam of zo kan dat prima. Ja. Hoe verklaar je nou zo'n wonder in de natuur weer? Dat is niet te verklaren natuurlijk. Dat zijn de wonderen van de natuur, hè? Ja, absoluut. En het bestaat allemaal hier op Bonaire? Het bestaat hier op Bonaire. Ja. En dit is verder ook niet te eten of zo, dit? Nee, je kunt het niet eten. Nee. Je vroeg net van hoeveel mieren wonen er dan in zo'n plant. Nou, als hij begint als kleine plant, dan heeft hij maar een paar knollen. Dan is het een kleinere kolonie.
Maar zo'n orchidee kan uitgroeien tot een bos van ja, echt een paar meter doorsnede. Echt een hele grote bol met orchideeën zitten dan in die boom. En dan kunnen er zelfs meerdere kolonies, zelfs verschillende soorten mieren in wonen. Dus, maar zo groot kennen wij dat niet op Bonaire, denk ik. Ik heb een Brazilboom bij mijn oprit staan en de kolonie met orchideeën is denk ik 2 meter in doorsnede. Dus dat is een hele grote... En die mieren blijven ook wel daar, op die plek? Ja, ze blijven thuis, hè? Tuurlijk, dat zijn in huis. thuis. Dus ja, en het wordt steeds groter. En je hebt ook geen last van de mieren. Dus, komen ze ook in andere landen voor? Ja, deze komen uit de regio. Ze komen uit Mexico, het noordelijke deel van Zuid-Amerika, Nederlandse Antillen. De soort die hier groeit, de Humboldti, is echt een soort van deze regio van de Antillen. Maar dan ga je een keer een boek schrijven. Dat is toch Waarschijnlijk ongekend niet. allemaal, geen tijd voor. Nee, geen tijd voor. En er is een heleboel informatie natuurlijk al. Kijk, maar nou, ja, daar komen ze. Ja. Ze zaten binnen, komen nu. Daar komen ze eruit. Jongens, ze willen in beeld. Kijk even, ze willen in beeld. Op mijn close. Als je hem nou omdraait, ja, dan zie je hier de ingang. Ja. En daar komen ze. En dat is dus... Maar gewoon omdat ze... Ja, we zijn een beetje verstoord nu. We zijn ze aan het pesten. Ze liggen in de zon, daar houden ze niet van. Maar je ziet ze ook rondslepen met larfjes en eitjes nu. Ze willen verhuizen, het wordt te warm binnen. Oké, het wordt te warm binnen. Ik denk dat we hem straks snel weer in de schaduw moeten leggen. De koningin liep daar zelfs rond, een dikkere. Oh, die zie je ook. God, de koningin komt zelfs naar buiten. Ja, die kwam ook naar buiten. Ze gaan nou van het ene stammetje in het andere stammetje. En kan je hem nou weer terug weer in de grond zetten straks? Ik ga hem, ja, je kunt hem op een andere boom planten, want hij maakt luchtwortels, maar dat moet je in de regentijd doen. Het zijn luchtwortels ook? Het zijn luchtwortels, hij gaat niet de grond in. Het is echt een epifiet. Hij groeit op een boom, zonder dat hij ook maar met zijn wortels de grond in gaat. Dat is om te hechten en om vocht te krijgen, maar de voeding krijgt hij dus van de mieren en van stof en organisch materiaal uit de lucht. Dus je hebt het huis niet voor tv, het huis van ze afgepakt? Nee, ik ga hem straks weer stekken en dan zet ik hem in mijn misthuis, want nu moet ik natuurlijk een beetje moeite doen om hem weer aan de wortel te krijgen. Ja. Maar in de regentijd kan ik een keer een stek brengen en dan plakken we hem tegen een palmboom aan, daar ergens tegen een dadelpalm of zo. En dan groeit hij gewoon door. Ik begin voor jou ook van beestjes te houden nu. Dat is mooi, ik zou toch? zeggen, breng ze gauw naar huis, want ja, volgens een mij beetje sneu zo. komen ze een beetje in opstand. Ja. Hey, top jongen. Goed. Ik vind het een prachtig verhaal weer, dankjewel. Oké, graag gedaan. Ik wil even zelf een visburger gaan maken. Dus ik heb een stukje zalm, mahi-mahi, garnaaltjes. Ga ik even fijn malen in de keukenmachine. Niet super fijn, maar nog een klein beetje grof zijn. En dan gaan we het lekker aanmaken met allemaal kruiden en smaakjes. Ook een klein beetje ei, want dan plakt het lekker. Een beetje paneermeel. Knoflook. Bieslook. Een klein beetje vissaus. Het heeft ook nog een klein beetje een pitje en echt een beetje een vissmaak. En dat wel lekker is een beetje citroenschil. Even mooi fijn. Geeft ook een beetje frisse smaak aan de vis. Dille is ook altijd lekker iets met vis. Ja, Bonaire hoort ook een beetje pitten eten, dus ik heb een leuke rasta kleur van pepertjes. Even mooi fijn snijden. Ik vond ook wel grappig die kleuren. Je kan ook gewoon een beetje sambal doen. Dat kan ook. Maar ik vond het wel vrolijk. Nou, peper en zout natuurlijk. Nou, van mij mag het gewoon lekker houden. Nou, ik heb gewoon een ijzeren ring. Dan gaan we dat mooi vullen.
Dit is toevallig een rode hamburger, maar je hebt kleine ringetjes, kun je kleine burgertjes maken. Goed aandrukken. Ja, je hebt ook speciale hamburgerstampers, maar... Oké, dat is een mooie visburger. Dan gaan we nog een hamburger maken. Dus ik heb mooie runder tartaar, vers gedraaid. En ik heb runder gehakt. Nou, dan doe ik een eitje door. Ik heb peterselie, knoflook en rode ui. Mag erdoor. En ik heb hier uienpoeder en gerookte paprikapoeder. En peper en zout. En om lekker smeuig te maken, doe ik ooit een beetje olie erdoor. Tweede ding. Een lekkere dikke burger. Oké, dat staat klaar. Gaan we ze straks lekker op de O-fire gaan we ze mooi om en om bakken. Het is 7:30 in de morgen en we zijn letterlijk en figuurlijk vroeg uit de veren bij Ellie. Goedemorgen. Goedemorgen. Hey Ellie, heb je een hoop losgemaakt? Ik denk dat heel veel mensen wel gezien hebben, de code rood, het persbericht. Echt, iedereen sprak erover, maar het was ook niet mis. Even Ellie, voor de mensen die het persbericht niet gezien hebben. Wat hield het in, jouw code rood? Ja, code rood is eigenlijk van dat we zo ongelooflijk veel flamingo's hebben binnengekregen. Dat het over de capaciteit van de rehab is. En ja, eigenlijk met ons handen in het haar zitten. En ik denk dat we op dit moment over de 150 flamingo's hebben. Er zijn ook een groot aantal overleden. Eigenlijk binnen de eerste 24 uur dat ze binnenkomen. En ja, dat kan geen natuurlijke situatie zijn. Dus er is iets aan de hand. Maar je hebt toch vaak van die pieken toch wel gehad hier? Volgens de expert zou 1% van een groep baby's zou overlijden. Nou ja, als je in 5 weken tijd, ik denk we hebben nu 150, we hebben er 23 hebben we al uitgezet. Ik denk dat er zeker wel 50 zijn overleden. Ja, dan gaan we natuurlijk wel ver over dat percentage heen. En de plek nu, we waren hier een tijdje geleden ook voor het programma. Ik heb gezien, er zijn ontzettend veel hokken bijgekomen. Dit hier is ja ook een soort groot buitenhok. Heb je er hulp van gekregen van het bedrijfsleven? Ja, absoluut. Er is heel veel hulp. Dat is wel eigenlijk hartverwarmend. We hebben 4 nieuwe kennels 2 weken geleden zijn erbij gebouwd. Die zijn eigenlijk allemaal gedoneerd door particulieren van Bonaire. Die hokken die gingen ook heel snel vol. Dus wat we vorige week hebben besloten is om bouwhekken te zetten. Zoals je ook ziet. En alle flamingo's die zelfstandig eten, maar dus nog in gewicht aan moeten komen. Die gaan naar het buitenverblijf. Waardoor we dus weer hokken over hebben voor het monitoren van nieuw binnengekomen dieren. Ja, want ze komen binnen, ze worden geringd, ze worden onderzocht. En jij zag er net eentje nog, waar is die gebleven? Die heeft zelfs iets aan zijn knie. Ja, dat klopt. Eigenlijk wat ze allemaal gemeen hebben, is dat ze een zwaar ondergewicht hebben. Dus waar een flamingo van deze leeftijd, dus een juvenile, dus het zijn eigenlijk teenagers, een gewicht moeten hebben van eigenlijk een kilo 1250 gram, worden ze gevonden op een gewicht van 600 gram. En ja, zwaar ondergewicht en gewoon ziek, zwak en misselijk. Ja, ja.
En dan zijn er allerlei scenario's, denk ik, die door ieders hoofd heen gaan. Wat kan de oorzaak zijn? Er is te weinig eten. Ja, mijn gevoel, kijk, ik denk we hebben onderzoek inderdaad nodig. Daar zullen we het zo ook nog wel over hebben. Wil je dat echt weten, dan moet je onderzoek doen. Dus het zijn ook alleen maar gedachten. Bottom line is, er is geen voeding, anders zouden ze niet ondervoed zijn. Maar wat is er gebeurd met de voeding? Ja. En ik denk dat daar de grote hulpvraag ligt. En wat ik ook wat mensen hoorde zeggen, heeft iets te maken misschien met de toestand in Venezuela? Het zou een combinatie van alles kunnen zijn. Er is mij wel verteld van, Venezuela, ze vliegen naar Venezuela. Maar als je dan even gaat bekijken dat de flamingo's in Salinas staan die moeilijk bereikbaar zijn, relatief weinig vlees hebben, dan vraag ik me af van of dat op grootschalige voed gedaan zou zijn. Ik denk dat zet heel weinig zoden aan de dijk. Ja. Dat er af en toe een flamingo wordt gegeten, dat zal best wel. Ja, precies. Maar dat kan niet verklaren waarom de baby's hier geen eten hebben. Nee, dat denk ik niet. Er is ook nog een ander verhaal van over hoogspanningsleidingen. Maar ook, het zal alles bij elkaar. Het zal niet het probleem zijn. Het was vroeger ook al zo. Ja, we kunnen natuurlijk ook kijken van of er een link is tussen het aanspoelen van het zeewier, van het Sargassum. Ja. Wat dat met voedselbronnen... Komt er ook weer aan, hè? Nou, dat is ook alweer geweest natuurlijk. Het is alweer geweest? Ik dacht weer nieuw weer kwam. Ja, maar de dag eigenlijk dat hier de eerste flamingo werd binnengebracht, was de dag dat het eerste Sargassum op Bonaire was binnengespoeld. Dus het kan allemaal met elkaar... En nou heb je hier een open hok. Ze worden onderzocht, ze krijgen voeding. Ze kunnen wegvliegen. Nee, de meeste vogels die hier in dit buitenhok staan, die hebben nog donsferen. Dus die vliegpennen, dat is die zwarte rand eigenlijk die flamingo's hebben, die moeten helemaal ontwikkeld zijn, willen ze kunnen vliegen. Dus we hebben hier vogels bij die we als baby binnen hebben gekregen, echt als heel klein. Die zijn groot, omdat ze veel voeding hebben gehad en zwaar, maar die zijn dus fysiek nog niet voldoende ontwikkeld dat ze kunnen vliegen. Dat vroeg ik me af, want als ze dus hier goed eten hebben, dan heb je kans dat ze allemaal weer terug blijven komen ook. Nou, dat hoop ik niet, want dan hebben we het hele jaar hebben we feest. Nee. Ik denk dat de dierentuin Blijdorp hier jaloers op zal zijn, wat hier gebeurt op het moment. Dat denk ik ook, ja. Ik denk trouwens dat het wel meevalt. Als ik kijk naar vorig jaar, er is een kleine groep die regelmatig terugkomt. En de grootste groep die vindt ze weg wel. Ja. Ik zou zeggen heel veel sterkte. Je hebt gelukkig een heleboel vrijwilligers om je heen. Absoluut. Op dit moment elke ochtend om 7 uur en 's middags om 5 uur staat een groep vrijwilligers die eigenlijk compleet zelfstandig werkt, zonder voedingen kan geven. Ja. Dus dat is echt fantastisch. Ja. Nou, nogmaals heel veel sterkte ermee. We houden het in de gaten. We zitten op aflevering 11, dus we zijn bijna door de eerste 13 heen, maar volgend jaar kom ik weer bij je terug. Afgesproken? Helemaal goed, Leo. Dankjewel. Dankjewel. En we gaan terug naar de studio. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppie bon, toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen,
iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? Nou, de barbecue is nog niet helemaal warm, dus ik heb even tijd nog om een aardappelsla te maken. En wil ik maken van een zoete aardappel en een gewone aardappel. Dan heb ik lekker in de schil gekookt, blijft alle smaak er lekker in. Eigenlijk had ik liever een oranje gehad, maar die was er niet, dus gewoon de witte. Maar die oranje heeft natuurlijk een leuke kleurcombinatie voor je salade. Dus de aardappel gaan we in blokjes snijden. Hoeft niet zo precies. Op de mayonaise, daar gaan we het lekker mee aanmaken weer. Een zoete aardappel. Zo. Nou, kappertjes, lekker fris van aardappelsalade. Oude hurkjes. Knoflook. En een beetje rode ui. Eigenlijk komt het vaak op hetzelfde neer. Ui, knoflook, peper. Met een barbecue is het altijd lekker. Mooi fijn snipperen. En een beetje sambal voor het pitje. Een beetje peterselie voor de kleur. Een beetje lekker fris te maken, crème fraîche. En peper en zout natuurlijk. Even lekker doormengen. Nou, een lekkere frisse salade. Dus we hebben alles klaarstaan. De hamburgers zijn gemaakt, de salades, de saus. En dan gaan we de barbecue en dan gaan we lekker even bakken. En dan zijn we aangekomen bij de laatste gast van deze aflevering Brunch en Babbels. En te gast hier is Arjan de Wolf, met dubbel F, directeur van Stinapa. Arjan, ik heb altijd een grote makker, en jij misschien ook, om eindeloos door te praten. Zeker. En er is heel veel over te vertellen, dus we zijn een kookprogramma, dus ik heb een kookwekker. Ik zet hem even op 7 minuten. We hebben 10 minuten. Maar de laatste 3 minuten heb ik voor een ander onderwerp. Maar die 7 minuten, dan worden we geen hardgekookt ei? Dat is wel een hardgekookt eitje, maar dat mag. Ja, dat mag. Ik vind het helemaal goed. Goed idee. Nou, ik deed het ook toen hadden we Zendtijd voor politieke partijen. Ja. En toen kregen ze 3 minuten en toen zei inderdaad de gezaghebber van, dat is precies een zacht gekookt eitje, zei hij. Oh. Ook nog een goede grap. Ik dacht, ik ben de eerste die grap maakt. Ja, nee. Oh, jammer. Nee, meneer Reijnen deed het ook al. Hey, Stinapa. Dit programma is in het Nederlands. Er zijn veel Nederlanders, heb ik ook ontdekt, die kennen Stinapa. Ja, dat is van, daar moet je die token voor betalen. Ja. Dat is een soort marinepolitie. Mensen weten het eigenlijk niet. Ja. Dus mijn open vraag is eigenlijk, wat is het belang van Stinapa hier op Bonaire? Ja. Nou, je hebt gelijk. Het is natuurlijk, Bonaire is in de afgelopen 10, 15 jaar enorm gegroeid. Ik kom zelf deels uit Amsterdam, deels uit Curaçao. En toen ik op Curaçao woonde en af en toe op Bonaire kwam, jaren geleden, woonden hier 8000 mensen, 9
Nu wonen er bijna 20.000. Dus er zijn enorm veel mensen bijgekomen recent die niet helemaal zijn opgegroeid met de historie en de cultuur van het eiland. Dus Stinapa bestaat al 50 jaar. Dit jaar vieren we ons jubileum, 2019. En is opgericht in de jaren 60 om de natuur op het eiland te beschermen. Niet alle natuur, niet het hele eiland. Wat er gebeurd is in de loop der jaren is, Stinapa beheert 2 nationale parken. Zeg maar net als de Hoge Veluwe in Nederland of de Kempen of weet ik veel. Het eerste nationale park is het Bonaire Marine Park. Dus dat is de hele kust van Bonaire. Dat is ongeveer 250 strekkende kilometer kustlijn. En het tweede is het Washington Slagbaai National Park. En dat is een terrestrisch park, geen marinepark. Dat is ongeveer 60 vierkante kilometer en is bijna 20% van het hele eilandoppervlak. Dus wat Stinapa doet is, wij beheren de kust en we beheren een groot deel van het eiland. En alles wat daar binnen gebeurt op het gebied van natuurbeheer en natuurbescherming. Maar natuurlijk ook het toestaan van recreatief gebruik op een verantwoordelijke manier. Dat is waar wij ons mee bezighouden. En dat beheer, dat is ook een soort handhaving, toezicht wat jullie moeten doen ook, denk ik. Met al die mensen die ook vaak niet weten hoe ze wat is het grote gevaar, welke risico's loop je met mensen die er geen verstand van hebben? Ja, we zijn inderdaad ook agent van politie. Misschien is de beste vergelijking is Staatsbosbeheer voor je Nederlandse kijkers. Staatsbosbeheer in Nederland beheert beschermde parken, maar heeft ook politiebevoegdheden en taken. En die hebben wij ook. Dus ja, wat kom je vooral tegen? Je komt vooral tegen, of althans waar zijn wij in geïnteresseerd, dat is vooral niet goed omgaan met koraal. Koraal is enorm belangrijk voor ons eiland, onze economie, ons werk, onze bescherming tegen klimaatverandering. Mangroves zijn heel belangrijk. Dus wij beschermen, we letten vooral erop dat mensen in de kwetsbare gebieden van Bonaire zich gedragen op een manier die past bij dat wij met z'n allen hier op Bonaire midden in een beschermd nationaal park wonen en werken. Want jullie waren ook betrokken bij die lionfish, hè? Daar hebben we een hele uitzending over gehad. Ja, klopt. Lionfish is wat we noemen een invasieve soort dier. Dat hoort niet thuis in de Cariben. En wat er dan gebeurt, als er een invasieve soort bij komt, dan wordt een heel ecosysteem, een hele keten van ik eet jou, jij eet mij, een ander eet mij en daardoor zijn we met elkaar de natuur die we hier hebben, wordt verstoord. Er komt iets anders in die keten, waardoor allerlei dingen die je graag wil houden, dreigen te verdwijnen. En de lionfish eet ongeveer alles, maar eet bijvoorbeeld dus ook vissen en visjes die ervoor zorgen dat ons koraal mooi en schoon en sterk blijft. Dus daarom is het voor ons heel belangrijk om lionfish te jagen. Dus ook de enige reden waarom wij ontheffing geven als Stinapa op het gebruik van een soort van speer om die beesten te kunnen schieten. We werken ook met kooien en andere dingen. Maar, en we organiseren daar derbies voor, een paar keer per jaar. De gezaghebber doet daar altijd aan mee bij ons. Dat was een heel mooi item. Wat we ook gehad hebben, we hebben een aantal dingen in het programma al gehad. Dat was de organisatie die de Coral Nurseries heeft. Ja. Die ken je natuurlijk ook. Ja, uiteraard. Coral Reef Restoration. Heel erg belangrijk. Wat we proberen te doen als Stinapa, wij beheren het park. Maar we willen helpen faciliteren, soms betalen, maar helpen faciliteren organisaties met meer specialismes. Zo heb je de Turtle Conservation Club van Mewel Nawa, STCB. Die houden zich bezig met het tellen van de nesten, de gezondheid van de schildpadden, et cetera, et cetera. Zo'n leuk weetje. In 1961 heeft Bonaire, was de eerste wetgeving om natuur te beschermen, was het beschermen van de schildpad. Dus dat is al hele oude wetgeving hier op Bonaire. Nou, weer STCB. Je hebt ECHO, die werken aan herbebossing. Als we het eiland, als we bomen blijven kappen, heesters blijven weghalen, noem het maar op, dan raken we de toplaag van de bodem kwijt. Dan gaat vervuiling, stroomt het water in. Nou, A, hebben we dan minder regen, hè, want bebossing is regen. B, je raakt dus een heel stuk cultuur en historie van het eiland kwijt, want dit is een groen eiland. En C, je vernietigt eigenlijk de bron van je economie. En de bron van de economie is ons marinepark. Grappig, ook een beneficiënt van Dierenlot, ECHO. Ja, en terecht, een hele goede club. En Coral Reef Restoration dus ook. Dus die doen enorm goed en baanbrekend werk op het gebied van uitzoeken hoe we in een tijd van klimaatverandering, zeespiegel stijgt, het water wordt warmer. En koraal zijn diertjes, hè, dus die kunnen ook verdrinken. Dus als het water te hoog komt te staan, hebben ze een probleem. Wat Coral Reef Restoration fantastisch doet, samen met Francesca Virdis, hun biologen, is zoeken naar de manieren en welke soorten koraal kunnen overleven in gewijzigde omstandigheden. Dus waar klimaatverandering een probleem begint te worden voor Bonaire,
En overigens ook voor alle andere eilanden in de Cariben. Dus dat steunen we van harte en dat faciliteren we in het park. Ja, en wat een leuke anekdote is, dat in die uitzending dus met Francisca, werd duidelijk dat koraal ook dieren zijn. Ja. Wist ik echt niet. Wisten wij bij Dierenlot ook niet. En die staat nu op het lijstje om waarschijnlijk ook weer een baby te worden van Dierenlot. Want het is een heel belangrijk dier onder water. Dat is heel goed om te horen. Ja, Dierenlot doet fantastisch werk. Ja, ik ben ambassadeur ervan, dus ik denk, weer een dier erbij, die moeten we ook ondersteunen. Ja, precies. En er zijn heel veel dieren die bescherming nodig hebben, maar koraal als diertje is daar zeker één van. Dus blij dat je niet alleen maar denkt aan wat er boven water zit, maar ook aan wat er onder water zit. Die 7 minuten zijn voorbij. Heel kort nog even. Ik begon net. Ja, maar we moeten door. Het is live, hè. Educatie. Doe je ook iets aan? Stinapa doet al 25 jaar alle natuuronderwijs op alle 8 basisscholen, alle klassen. Dus alle kinderen op de basisschool krijgen een paar uur per jaar klassikaal natuuronderwijs van Stinapa. En we nemen ze ieder jaar mee naar buiten. Dus Festival di Planta Palu, guided tours met John Cultura in het Worst- en Slagbijpark. Ze gaan met een ranger de boot op om te kijken wat het is om achter onkundige toeristen aan te gaan die bovenop hersenkoraal gaan staan, et cetera, et cetera. Ja, dus natuuronderwijs is een ongelooflijk belangrijk onderdeel van ons werk. En dat doen we al 25 jaar. Vergeet ik nu nog één? Het is bescherming, park, marine park, educatie. Mis ik er nog één? Nou, de andere is biologisch onderzoek. Dus wij doen heel erg veel onderzoek met onze chief biologist Karen Eckridge en Roxanne en een team. Naar wat gebeurt er nou rondom Klein Bonaire? Wat is nou de stand van carco? Hoeveel carco hebben we nog, hoeveel niet? Op welke manieren kun je ervoor zorgen dat waterkwaliteit niet zo slecht wordt dat het koraal eraan gaat? Dat is een belangrijke. En recreatieve voorzieningen. Hè. We zijn nu echt bezig om te kijken, vooral in het terrestrische park in Worst- en Slagbaai. Hoe kunnen we het niveau van de kwaliteit van de voorzieningen voor mensen, die op een goede manier gebruik willen maken van onze prachtige natuur, hoe kunnen we die wat meer gaan bieden dan we de afgelopen jaren hebben gedaan? Je moet bedenken dat het Worst- en Slagbijpark opgericht is in 1969. En in de jaren 70, ook in Europees Nederland, was natuurparkbeheer, dit is een cactus, daar zet ik een hek omheen en dan moet je als mens daar heel ver vandaan blijven. Nou, inmiddels is het 2019, dus we denken nu veel meer na over, nee, dat is niet de manier, een hek tussen natuur en mensen zetten. Laat nou iets meer dat mengen, maar doe het op een goede manier. Bied mensen voorzieningen, waardoor ze niet je natuur hoeven te vernielen, maar ervan kunnen genieten. En zo is die preventie dan. En dat is dus ook preventie en bewust maken. Ja. Jij zegt onderzoek, dat brengt mij gelijk op iets wat op dit moment ontzettend actueel is. Waar ontzettend hard onderzoek nodig is. Je hebt vast het persbericht ook gezien, denk ik, van de Wild Rehab. Ik probeer heel weinig pers te volgen hier op het eiland, want dan ben ik de hele dag bezig. Ja, nou, het is code rood daar. Er zijn dus op dit moment, ik heb het gezien, het persbericht. Ze hebben in de afgelopen periode 142 baby flamingo's moeten opvangen. Er zijn er al 200 ongeveer aangetroffen, ongeveer stervend. Ze hebben de capaciteit van 78, ze hebben een capaciteit van 72 flamingo's, daar hebben ze ruimte voor, maar er zijn er 78 eigenlijk alweer te veel. Dus code rood, dat ze de kracht niet meer hebben, of de mensen niet meer hebben, de ruimte niet meer hebben om ze allemaal op te vangen, maar tegelijkertijd ook zitten ze met een enorm probleem. Waar komt dit vandaan? Waarom gaan die jonge babytjes te vroeg van hun nest weg? Waarom komen die ouders zeg maar niet om die beesten nog te voeden? Hè? Want normaal gesproken in het natuurlijk proces krijgen ze in hun nest voldoende eten, zodat ze sterk genoeg zijn om inderdaad richting die zee te gaan en echt sterk genoeg om te vliegen. Hè? Overdag vliegen ze meestal naar Venezuela op tijd terug te komen. Ze gaan te vroeg weg en ze liggen stervend langs de weg. Wat is er aan de hand? Zij weten het niet. Research is op dit moment keihard nodig. Ja. Kunnen jullie daar een rol in spelen? Nou, heel lange vraag, waar heel veel verschillende elementen in zitten. Dus als je het goed... Nee, dat geeft niet. Als je het goed vindt, ga ik even een paar van die dingetjes af, waarvan ik denk het is belangrijk dat mensen dat weten. Ja. Om te beginnen, Bird Rehab heeft alle steun nodig die ze kunnen krijgen. Ja. Het is een vrijwilligersorganisatie. Het is ontzettend belangrijk dat mensen die dat kunnen en willen, ze helpen. Dus ze doen goed werk en dat is belangrijk. Dan naar de inhoud. Je begon al over Venezuela. Bonaire heeft de grootste flamingo sanctuary van de hele Cariben. Op onze zuidpunt, maar vormt één woongebied, één leefgebied voor de flamingo's. Met wat er, 40, 50 zeemijl
aan de andere kant ligt. Aan de Venezolaanse kant ligt de andere helft, zal ik maar even zeggen, van hun woning, van flamingo's. Nou, wat we hebben gezien is inderdaad dat in de afgelopen 2 jaar het aantal flamingo's dat op Bonaire langer blijft en meer broedt, enorm is gestegen. Dus wij tellen een paar keer per jaar samen met het OLB. Als je kijkt naar de aantallen, dan zie je dat tot en met 2017 is het laag en vanaf 2017 gaat het omhoog. Nou, het is een heel vervelend verhaal, maar er werden op Bonaire traditioneel ongeveer 100 flamingo's per jaar geboren. En het is niet ongebruikelijk dat ongeveer 10% daarvan afsterft. Ja. Die haalt het niet. Die is te zwak, die wordt verstoten, noem het maar op. Maar het overall aantal is gegroeid. Dus ja, het is waar, ook het aantal stervende flamingo's procentueel is gestegen. Ja. Of dat een specifieke oorzaak heeft en te maken heeft met ingrijpen van de mens of op de een of andere manier, dat zou heel goed kunnen. Maar soms is het niet goed te verklaren. Wij zijn nu druk bezig om te kijken wat er wel aan de hand is. Eén verklaring is dat de onrust in Venezuela maakt dat de bescherming van de sanctuary aan de Venezolaanse kant steeds minder is geworden. Dus dat veel flamingo's naar Bonaire zijn gekomen, meer dan gebruikelijk. En er ook meer dan gebruikelijk hier wordt gebroed. Het tweede is dat het zou kunnen zijn dat er gewoon een conjuncturele beweging plaatsvindt. Dus een aantal jaren zijn het er gewoon meer, een aantal jaren zijn het gewoon minder. Met het gevolg dat ook afsterving groter is. Gelukkig is het wel zo dat, voor zover ik kan overzien, Wild Rehab wel goed omgaat met de dieren die ze opvangen, die ze zien. Het is heel belangrijk dat je als mens niet met je handen aan zo'n dier gaat zitten. Het is een wild dier, dat heeft een bepaalde geur, dat heeft een bepaalde... Als je er met je handen aan gaat zitten en je wil hem vervolgens weer terugsturen in de natuur, wordt hij verstoten. Dus heb je nog niks bereikt. Ja. Het is heel belangrijk dat je op een goede manier geïnformeerd en goed opgeleid denk dat zij dat ermee omgaan. Ja. En dat doen ze. Ja, dus dat is ontzettend belangrijk dat we dat blijven doen. Ja. En een deel zal altijd blijven afsterven omdat ze te zwak zijn. Nou, dat is zeg maar het mathematische verhaal. En naar de oorzaken zijn we op zoek. Ja. Wel belangrijk om nog even het volgende te zeggen. Ik zei al, ik probeer Facebook en media hier lokaal zo min mogelijk te volgen, want dan word ik gek in mijn baan als directeur Stinapa. Iedereen vindt wat van ons en iedereen heeft ideeën over ons. Maar ik heb natuurlijk wel een communicatieafdeling. En die zien het wel. En die zien dat veel mensen denken dat Stinapa de Flamingo Sanctuary beheert. Ja. Nee. Stinapa beheert het nationale park Marine, dus dat is de kust, het water. Ja. En Stinapa is eigenaar van en beheert het terrestrische park, Worcester-Slagbij. Ja. Alles wat daar buiten gebeurt, alles, is overheid, is Cargill, want Cargill is de erfpachter van het terrein, is een privaat Amerikaanse onderneming, en is overheid. Ja. Dus we zien wel dat mensen graag willen dat wij wat zeggen erover. Maar daarom is het goed dat ik de vraag stel, snap je? Dus dat doen we ook. We proberen te helpen en we proberen te ondersteunen. Ja. Maar soms moeten we daar een beetje mee oppassen. Omdat we merken dat als we de helpende hand toesteken aan onze partners, dat anderen denken dat wij er ook verantwoordelijk voor zijn. Precies. Ja. Dat zijn wij niet in dit geval. Ja. Zou ik het willen zijn? Ja. Maar het is niet zo dat heel Bonaire onder beheer van Stinapa valt. Ja. Maar we proberen zo goed mogelijk te ondersteunen en te helpen. Ja. En ervoor te zorgen dat die flamingo, die voor ons allemaal ontzettend belangrijk is, op een goede manier wordt beheerd. Nou, het goede nieuws is wel, heb ik begrepen, en ik probeerde wel in te duiken natuurlijk, ik heb begrepen dat bij de Eilandsraad is dit punt aan de orde geweest. En de Eilandsraad heeft ook tegen het bestuurscollege gezegd, doe er alles aan. Ja. Haal expertise uit Nederland, vanuit Wageningen of wat dan ook. Dat we in ieder geval een antwoord hebben. Ik zou kiezen voor... Als het conjunctuur kan, maar het antwoord willen we graag hebben. We kijken wel wat te vaak naar Nederland, vind ik. Echte expertise over flamingo's en Caribische vogels zit met name bij de University of South Florida en in Texas. Dus ik zou veel liever daar kijken. Maar goed. Dat is een hele goede tip. We zijn ermee bezig. We zijn ermee bezig. Jij bent wat later aangeschoven aan deze tafel. Hier voor jou, dat je er was, hebben we net een reportage laten zien. En dat was ook heel goed, want je kan dus zien hoe groot het probleem is en hoe hard ze werken bij de Bird Rehab. En we zijn er ontzettend blij mee, ontzettend trots op. Ja. Arjan, bedankt. De tijd zit erop. Volgend jaar weer. Ik hoop. Toch? Hey, dankjewel. Take care. Dank je. Koyan, aan jou. Nou, hij is lekker warm, onze O-Fire. Er zit houtskool en allemaal restjes hout zit erin. En dan die plaat wordt gloeiend heet, dan kan je gewoon op bakken. Dus een speciale mengsel van ijs dat niet krom trekt. Dus het is hartstikke mooi. Nou, een beetje olie op de plaat. En dan gaan we bakken.
Kijk, ik heb nog een beetje sesamzaadjes op de visburger gedaan. Vind ik ook wel lekker. Ja, dan is natuurlijk even wachten. Even erbij blijven. De visburger moet bijna gaar. En de hamburger, omdat het natuurlijk rundvlees is, kun je gewoon lekker medium bakken. Je kan het ook rood bakken. Sommigen zijn natuurlijk een beetje bang, die willen hem al door. Maar gewoon lekker medium is heerlijk voor rundvlees. Kijk. Op tijd omdraaien, dat het mooi bruin wordt. Ja, koken is kunst en kunst is geduld. Maar je ziet toch een klein beetje eiwitbolletjes naar boven komen. Dat is toch een teken dat die bijna gaar is. Dus nog een paar keer omdraaien. Nou, Leo houdt van rood, dus van Red Palm. Dus gebaseerd op die hamburger. Nou, ik heb nog een leuk spekje even gebakken. Maak het nog een klein beetje warm. En dan een beetje garnituur voor op de visburger. Van rode, witte ui en puntpaprika even warm maken. Oké. Nou, lekker de saus over de burger. De koolsla en de aardappelsla erbij. Dan heb je nog iets leuks, dat is roasted garlic. Geef een beetje een rokerige smaak, maar dan van knoflook. Kan nog een beetje eroverheen. Ook altijd wel grappig. Een beetje de finishing touch. Oké, nou eens kijken of Leo trek heb. Leo, ja. Ik heb 2 burgers. Oh, kun je even proeven? Doe je niet mee ook dan? En een barbecue, daar hoort toch een biertje bij. Ja. Dan hebben ze Bonaire zijn eigen bier, dat weet je toch hè? Oh, Bonaire blond. Lekkere grote fles. Lekker uit man. Ik hoop dat die eruit komt. Kok is sterk hè? Ja, dat is waar. Kijk maar even. Hoppa. Kijk. Nou, op de uitzending. Dacht ik wel. Is goed verlopen toch? Even een leuke uitzending. Absoluut. Mooie dingen. Hoop geleerd vandaag. Ja, hè? Toch wel? Leo, proost. Nee, proost. Op onze O-Fire. Dat is een mooi ding hè? Mooi ding hè? Ja. Heb je niks van die jongens? Oh ja, dat is waar. Ja. Ik heb natuurlijk van Agniet heb vorige keer die cassave gekregen. Hè? Ja, mocht je iets van maken. Ik heb er soep van gemaakt. Ja. Met gezouten vlees van Bonaire. En tomaat en bleekselderij. Ga even een kopje geven. Goed? Ja. Prima. Voor jullie jongens. Ja, het mooie van die O-Fire is, je kan er ook lekker de pannen op warm houden. En ik heb deze kant vol gedaan met houtskool, dus deze kant is iets minder warm. En dan blijft de soep lekker warm. Dus ik heb een soepje voor Alex. Kijk eens Alex, dankjewel. Ja, dat valt mee joh. Ik heb nog stukjes rookworst in gedaan, toch iets van mijn eigen nog. Kijk Denzel, soepje voor jou. Alsjeblieft. En een soepje voor Giovanni. Lekker soepje. En een soepje voor Irvin. Oké, jongens, even zeggen wat je ervan vindt hè. Het is de eerste keer dat ik zoiets maak van de cassave, dus smakelijk. 10 in de mutten, 10 punt groente, 10 punt kaas. Wie is de baas? Jij. Maak deze? Ja. Oké. Lot bepaalt, hè? Het lot bepaalt. Lot bepaalt. Een beetje saus erop. Oh, ik heb best wel zin erin eigenlijk. Ziet er lekker uit, zeg. Lekkere frisse koolsla. Heerlijk. Ja. Tot volgende week. Houdoe.